In procenten betekent dit dat er voor Leeuwarden hebben gestemd 77,28%. Dat je net de uitslag weer op hopen? Nee, wij hier in Dienst zijn op een plattelandsgemeentefusie. Maar goed, een verkiezingsprogramma werd bij in 2007 verkiezingen maar ingang binnen, is zo lang houdbaar totdat de situatie zich daardanig wijzigt dat je je opnieuw bezinnen moet. Eerst Middelzee, toen ik kwam Noordwestenbehoeken, gaan ze zwier op inzet. Ze zijn eigenlijk ontzettend oudstraft door de bevolking. Maar een uitslag, ja, daar kun je het dan winnen. Ik zag het zwier in van het college dat ze dit besluit nou uitvieren kunnen. Je bent geen democraat als je zo'n duidelijke uitslag net volgt. Nou, wij gaan nog uit. En dat betekent dat wij zo gauw mogelijk vinden we nou het oorlogsmodel starten moeten. Om voor u uitredend op die fusie die er wel komt. Dat kunnen we wel even door. Maar dat we nou al geerwerking gaan. En voordeel ben voor uw gemeente. Door geerwerking model. Zo gauw mogelijk maar beginnen. Dat is uw route.